Keur in de middag. Nog een paar uurtjes en dan ben je klaar. Die laatste loodjes, wat regen die zwaar. Ik haat zware loodjes. Ben je vrij Ja, hoor. en hoor je de show. En die heet? De show die heet? Keur in de middag. Radio. Mensen die via NH Radio meekijken vragen zich af waarom Eline Maarsen niet meezingt. Wij hebben haar een zangverbod opgelegd. Nou, het is een beetje dat jullie een soort crediteuren-debiteuren zijn en altijd hetzelfde zeggen. Ja, natuurlijk, maar het is ook zo. Dat maar gaat niet is leuk. ook zo. Dat gaat me niet verrassen. Maar dat is ook zo. Herkenning. Dat liedje is leuk genoeg van zichzelf. Nu jij nog. Nee hoor, schat. We love you, baby. We love all of you. Hou ook nou. van jou. Kun je nagaan hoeveel we van je houden. Ja, en ik heb een vraag voor jullie. Oh, je hebt een vraag. Nou, Ja. kind, ik zou zeggen, gooi hem eruit. Kun je doodgaan door geen adem meer te halen? Lijkt me wel. Lijkt me ook, hè? Dus die vraag is beantwoord. Dan gaan we verder. Nee? Ik heb trouwens voor jou ook nog even een leuke vraag. Oh, wat dan? Ja. Geen idee. Heet het hele geile zusje van Roodkapje? Geen idee. Wat dacht je van afzuigkapje? Doe eens lekker mee. Kom maar. Even afsluiten. Lekker is In dat het toch? laatste kwartiertje Ja, wat dan? is het tijd Voor wat? voor het schuldige pleziertje. Ja, vrienden, de plaat waarvan je denkt... ik zing die net zo goed mee als net The Rain met de script... maar dat doe ik dan behind closed doors... om even met Charlie Rich te spreken. Je ziet er goed uit vandaag. Hè? Dankjewel. Ja. Wil je vanochtend zo meteen na deze show, mensen? Zit er wat leuks in wat de mensen voor moeten luisteren? Oh, wacht even. Ja, dat weet ik wel. Oh, godzijdank. Het is je eigen show, hè? Dus dat dus, Heavy D and the Boys. This is our night. Volgens mij, uit mijn hoofd begin ik daar zo meteen om 6 uur mee. kijk, Eddie K en de Boys? Ja, Heavy D and the Boys. Ja, die ken ik Heavy natuurlijk wel. Ja hoor, I'm here to make them happy. Wil je van op? Zometeen direct na 6 uur.